Heb je er afgenomen? Nee, ik verf hier. Ja. Een volle beker. Nee, ik vind het beter. Je vader aan het schminken. Oh. Doe snel! Nee. Wat is jullie? Wat is het? Heb je hem niet? Nou, nu moeten we al bewijzen. Waarom? We gaan hem dus opstellen. Ja? Nee. Niet? Ik zou eigenlijk net op je buik stond zeggen dat ik aan het vliegen. Jongen, ik heb een kolla.